Okay, here with us, Steven Troch from Eldridge. They came out with an awesome, nice album, Cool Iron. But I will start with a few questions to introduce them. Lon, of you, when did it all started and at what age? Let's see. So I grew up in a musical family. My mom has a beautiful singing voice, and my dad, played 3 or 4 chords on the guitar. So I always grew up hearing music and being around musical instruments. But I started playing when I was 13, and I'll be 32 in a week or so. And but I got into blues and things when I was maybe 16 or 17. So yeah. Okay, and you started playing guitar. Mm-hmm. Okay. Took piano lessons for a while, but I hated it. My mom wanted me to play. I don't like this. But then I discovered the guitar, and it was like a duck in water. Yeah, it felt natural. So you teach yourself playing guitar? I did, yeah. Okay. But you watch people and you ask questions, and nobody's really self-taught. You watch people and imitate, and you learn that way. So. Because that kind of style you are playing, finger picking, it ain't the easiest. No. It's not the most direct route. It's got a lot of curves. Oké. Steven, jij, wanneer is het bij jou begonnen allemaal? Op welke leeftijd? Ik ben eigenlijk beginnen zoeken in de platenkast van mijn ouders. En de meer bluesy dingen, en vooral stak wel wat rock and roll in. Ook wel wat blues dingen in, ook wel wat soul, Etta James, Elvis Presley. Een beetje Fats Domino, die platen staken erin en die ben ik mee gaan luisteren. En ben ik ook nog de film Crossroads, die ik zag, waar Ry Cooder de muziek voor gemaakt heeft en waar Sonny Terry mondharmonica speelde. Ik zag die toen ik 16 jaar was en dat vond ik zo fantastisch. En ook de Blues Brothers. Ik had Dan Aykroyd, een acteur die dat dan bij de Blues Brothers speelt. Ik dacht dat hij op een paar maanden tijd voor de film mondharmonica had geleerd. Ik zeg, dat is het instrument dat ik wel wil leren, want gemakkelijk voor 3-4 maanden kan ik dat ook. Ik wist niet dat hij al 20 jaar speelde. Dus dat is een beetje mijn weg naar de blues en daar ben ik altijd blij mee. En ook zelf leren dan mondharmonica. Heb je zelf helemaal geleerd? Ik heb een jaar of 3 op mijn eigen en dan ben ik gaan les. Ik heb een paar lessen gevolgd bij Ludo Bekkers, Lazy Lou. Ja. En later ben ik nog wel bij mensen altijd gaan les volgen, maar meer ik heb veel op mijn eigen gedaan. Oké, tof. One thing I would like to know, where is this title coming from? Cool Iron. And what does it mean? Well, it's got several meanings actually. I wanted to make the title of the album that was something in the lyrics of one of the songs on the album. And so you'll hear in the song Leaving My Blues With You, you'll hear me say, I left her on that cool iron bed and I walked down to the tracks. So that was kind of what I thought of first, but then I realized that both of our instruments, the resonator guitar and the harmonica, are both made of metal. So it's like cool iron, so it's like a double meaning, and then we got the great artwork, Yeah. That was pretty cool. Yeah. Is that your idea or Steven's idea? It was the artist's idea, right? Yeah. Yeah. Jasper. Want hij had iron gegoogeld en kwam niet alleen op ijzer, maar ook met strijkijzer van ironing. Ja. En dus is hij met dat idee beginnen werken. Schitterend. Ja. Die mondharmonica erbij, ik vind het fantastisch. Ik vind dat fantastisch. Steven, iets dat mij toch fascineert, is jouw song hierop, Sunday Morning Waltz. Ik vind dat een fantastisch nummer, maar ik had dat eerder op jouw soloalbum verwacht. Is daar een speciale reden om, omdat dat hierop verschijnt? Of, Nee, we wouden eigenlijk een original op de plaat hebben, dus een nummer dat we zelf geschreven hadden. En ik had Sunday Morning Waltz nog ergens liggen. Ja, er staat wel op mijn computer wat muziek dat ik, ideeën en zo. En dat was een van de nummers dat ik zei van, we kunnen dat opnemen. En daarom is dat op deze plaat gekomen. En ik denk ook dat het, je kunt met een band, maar met de resonator, klinkt... Ik vind een gewaagde combinatie, wat jullie hier doen.
de fingerpicking en jouw mondharmonica. Maar ik vind het schitterend geslaagd hier op dat nummer, het is ongelooflijk. Maar ik vind het een beetje een raar nummer op deze release, zal me zo uitdrukken. Ik had het eerder op jouw soloalbum verwacht, maar ja, ik heb niks aan de zaak natuurlijk. Dus de kwaliteit blijft dat is geen probleem. Lon, I found it extremely difficult to describe your music. How would you describe your music yourself? Well, I guess it's a big combination of like traditional blues and more ragtime influence, like Blind Boy Fuller and the Blind Blake and Mississippi John Hurt and a lot of the more complex Piedmont blues players, ragtime guitar players. There's a lot of that's a big ingredient in my playing, and I also like swing and gypsy jazz, manouche and all that stuff, like Django Reinhardt, Hot Club of France. So it really, I draw from lots of influences, and it all gets put in the meat grinder together, and you turn it and it comes out sounding a certain way, you know. But yeah, it's a big melting pot of different styles. It's not really pure blues, and it's not really pure jazz. The blues players think I play jazz, and the jazz players say I play blues. So it's somewhere square in the middle. Je hebt dat waarschijnlijk ook al gevraagd gekregen, hè, Steven? Dus, want jouw muziek die gaat ook alle kanten uit dikwijls. Dat is niet alleen dat jij concentreert puur op blues, dat is niet waar. Hè? Dus het nee, ook, een uitstapjes lichte uitstapjes naar de jazz van tijd, vind ik. En swing ook wel. Ja. Dat is in het verleden was dat meer blues. Je bedoelt met Fried Bourbon? Ja, en dan zelfs voor Fried Bourbon nog. Dat ik, maar met de jaren, dat wordt ik heb altijd breed geluisterd, maar na een tijd wil je ook die andere dingen kunnen spelen en gaat je daarop oefenen. En ik vind ik ook een toffe mix eigenlijk, dat je verschillende invloeden en stijlen, dat je die allemaal bij elkaar gooit. Goed. That's a question I like. If you are on an isolated island and you are only able to take 3 albums with you, which one? I suppose Buffy Smith, I suppose Mississippi John Hurt. Oh, maybe 3 albums, wow. Yeah, only 3. That's tricky. Probably Mississippi John Hurt's original 1928 recordings. The first 12 that he recorded, because those were a really big influence. And then probably Paul Simon's Graceland. Surprise, surprise. Yeah. But yeah, my first exposure to fingerstyle guitar was Paul Simon and Garfunkel. So, and then it kind of paved the way to blues. So, but I really like Graceland. And a third, probably some Bessie Smith, or maybe this compilation I have of really dirty blues songs from the 20s and 30s. That's a funny one. I like that one a lot. So that's a tough call. Ja, Steven? Het is een verschrikkelijke moeilijke vraag. Ik weet dat het boeit altijd wanneer je erop antwoordt. Ik zal eens diep moeten nadenken. Ik zou meenemen Tom Waits Mule Variations van Tom Waits en Electric Ladyland van Jimi Hendrix en Cool Iron. Shameless. Ik ga het wel missen dat ik geen enkel mond, dat is dan de enige plaat met mondharmonica dat erop staat. Ik moet nog naar mijn eigen luisteren. Lon, though you are only 31. 31. Yeah, 32 next week. Yeah. What advice would you give to someone who's aspiring to become a blues musician? My advice, if you're wanting to play blues guitar anyway, the way I play is to really start slow and start simple. Because a lot of people try to jump in all at once and play something that's really complex or hard and that has a lot of moving parts, and they get frustrated and they give up. But I always tell people to start with Fred McDowell and his original recordings that Alan Lomax recorded, on his front porch, because
he starts off with a very simple bass pattern with the thumb, and then all the melody is on the bottom string. So if you can master a simple bass line and a simple melody and put them together, then you're well on your way. Don't try to start from the top. Start from the bottom and work your way up. And yeah. Voor jou ook, Steven, want ik heb wel de indruk dat de mondharmonica aan de revival toe is. Als ik zie welke jonge gasten er allemaal met dat instrument bezig zijn. Ja, er zijn een paar jonge kerels die talentvol zijn die ook, heel straf zijn op de mondharmonica. Ja. Ja. Het is niet dat je speciaal zegt, jongens, doe dit of doe dat of... Als ze vragen hebben, dan zeg ik dat. Ik vind altijd dat iedereen zijn eigen weg moet opgaan. Ja. Maar zoals Mathies, die is al eens bij mij geweest om een paar dingen te vragen. Ja. En Olivier, dat is ook zo iemand, Olivier van, zijn achternaam vergeten, dat is ook iemand van Gent, ja. Die ook goed bezig is. En er nog wel wat spelers. Het was altijd fijn om te zien dat er jonge gasten, twintigers, dat die daar mee bezig zijn en dat die daar dat het echt gaat, dat het echt straf is. Leuk. Ja. Oké, ik dank jullie jongens, want ik heb op Freddy's en Nieuwwerk gezien dat ze jullie hier achter verwachten. Sorry, ik zou me afbreken, maar ik zag het daar ook in mijn oog liggen. Dankjewel. Oké. Yeah, thanks a lot.